Te veel bagage bij het inchecken. Goedemorgen. Mag ik uw paspoort en ticket zien? Goedemorgen, hier zijn ze. Dank u wel. U vliegt vandaag naar Rome? Ja, ik ben zo enthousiast. Prachtige bestemming. Hoeveel koffers heeft u? Maar 1 koffer. Zet hem alstublieft op de weegschaal. Natuurlijk. Er is een probleem. Een probleem? Wat is er mis? Uw koffer is te zwaar. Te zwaar? Hoeveel weegt hij? Hij weegt 28 kilo. Is dat te veel? De limiet is 23 kilo. Oh nee, ik ben 5 kilo te veel. Ja, er is een toeslag voor overgewicht. Hoeveel is de toeslag? 15 euro per extra kilo. Dus dat wordt 75 euro. Correct. Dat is heel veel geld. Ik begrijp het. U heeft opties. Wat voor opties? U kunt de toeslag betalen of items verwijderen om het gewicht te verminderen. Kan ik dat hier doen? Ja, u kunt uw koffer openen. Laat me nadenken. Neem uw tijd. Wat kan ik naar mijn handbagage verplaatsen? Zware dingen zoals boeken of schoenen. Ik heb een aantal boeken. Boeken zijn heel zwaar. Ik verplaats ze naar mijn rugzak. Dat zou heel veel moeten helpen. Laat me mijn koffer openen. Ik wacht. Hier zijn 3 boeken, behoorlijk zwaar. Stop ze in uw handbagage. Gedaan. Wat nog meer? Heeft u schoenen die u kunt verplaatsen? Ik heb extra sneakers. Die zijn ook zwaar. Ik draag ze dan gewoon. Laten we opnieuw wegen. Ik ben nerveus. Het is nu 22,5 kilo. Onder de limiet. Precies op tijd. Goed gedaan. Ik heb 75 euro bespaard. Slim inpakken voor de volgende keer. Ik weeg mijn koffer thuis voortaan. Goed idee. Veel mensen kopen een weegschaal. Dat zal ik zeker doen. Hier is uw instapkaart. Gate B7. Gate B7. Begrepen. Een fijne reis naar Rome gewenst. Dank u wel. U heeft mijn dag gered. Volgende in de rij, alstublieft. Hallo. Doe uw spullen in de bak. Zo. Oké. Laptop uit de tas. Hier. Laptop in een apart bakje. Begrepen. Doe uw riem en horloge af. Gedaan. Loop door de scanner, alstublieft. Oké. U bent vrij. Maar wacht hier even. Is er iets mis? We moeten uw tas controleren. Mijn tas? Waarom? Er is een vloeistof binnen. Een vloeistof? Is dit uw blauwe rugzak? Ja, dat is de mijne. Ik moet hem openen. Natuurlijk. Gaat uw gang. Is dit uw waterfles? Oh, die was ik vergeten. Hij is helemaal vol met water. Het spijt me zo. U kunt dit niet door de beveiliging meenemen. Ik was het helemaal vergeten. Dat gebeurt heel vaak. Wat zijn mijn opties? U kunt hem nu opdrinken. De hele fles opdrinken? Of weg. Ik gooi hem weg. Er staat hier een prullenbak. Uik, Wat een verspilling. u kunt water kopen na de beveiliging. Dat is duurder. Helaas wel, ja. Waarom mag ik geen water meenemen? Veiligheidsvoorschriften. Vloeistoffen boven 100 milliliter. 100 milliliter is zo weinig. Het is een veiligheidsregel. Ik begrijp het. U mag wel een lege fles meenemen. Een lege fles? Vul hem bij een watertappunt na de beveiliging. Dat is een goed idee. Veel reizigers doen dat. Ik zal het onthouden voor de volgende keer. Er zijn watertappunten bij de gates. Ik zoek er wel een. Uw tas is nu vrij. Dank u wel. Een veilige vlucht gewenst. Dank u voor de uitleg. Geen probleem. Fijne reis verder.
Tot ziens. Excuseer, ik heb hulp nodig. Wat is er mis? Je ziet paniekerig uit. Ik kan mijn paspoort niet vinden. Je paspoort is weg. Ja, het zat in mijn tas. Blijf rustig, laten we het uitzoeken. Mijn vlucht vertrekt over 2 uur. We hebben tijd. Wanneer zag je het laatst? Bij de incheckbalie. Heb je het daar getoond? Ja, ze scanden het en toen deed ik het terug in mijn tas. Weet je het zeker? Ik denk het wel. Laten we je tas goed controleren. Ik heb al gekeken. Soms missen we dingen als we in paniek zijn. Je hebt gelijk. Laat me opnieuw kijken. Controleer elk vakje. Hoofdvak, niets. Zijvakken, Ik controleer nu. voorvak. Leeg. Wat dacht je van binnenzakken? Binnenzakken. Wacht. Heb je het gevonden? Er is een verborgen rits. Controleer erin. Oh mijn god. Is het daar? Ja, mijn paspoort. Godzijdank. Ik wist niet dat dit vakje bestond. Je hebt het daar neergelegd en het vergeten. Ik voel me zo dom. Doe dat niet. Het overkomt iedereen. Ik had bijna een hartaanval. Begrijpelijk. Paspoorten zijn belangrijk. Het belangrijkste document. Bewaar het altijd op één plek. Dat doe ik meestal wel. Het verborgen vakje is eigenlijk slim. Voor de veiligheid. Ja, Onthoud gewoon waar het is. ik zal het nooit meer vergeten. Stop het in je zak tot het instappen. Goed idee. Wat is je gate? Gate C12. Die kant op? Je hebt genoeg tijd. Dank je dat je me hebt helpen kalmeren. Graag gedaan. Ik was zo bang. Alles is goed gekomen. Fijne dag verder. Jij ook? Veilige reis. Discussie over de armleuning in het vliegtuig. Excuseer, ik denk dat dat mijn armleuning is. Mijn armleuning? Ik zit in het middenstoel en ik zit bij het raam. Het middenstoel krijgt beide armleuningen. Wie zegt dat? Het is een ongeschreven regel. Daar heb ik nooit van gehoord. Denk er eens over na. Waarover na te denken? De raamstoel heeft het raam. Dat is waar. De gangstoel heeft de chaperijnruimte. Ook waar. Het middenstoel heeft niets. Ha, je hebt een punt. Dus wij krijgen de armleuning. Dat is eigenlijk wel eerlijk. Het middenstoel is de slechtste stoel. Dat is het echt. Ik boek altijd het gampad. Wat gebeurde er deze keer? De vlucht was bijna vol. Peeg. Alleen dit was nog over. Ik begrijp je frustratie. Het is ook een lange vlucht. Hoe lang naar Tokio? 10 uur. Ik zal deze armleuningen nodig hebben. Oké, jij wint. Echt? Ik gebruik de raamzijde. Dank je. Dat is heel vriendelijk van je. Je maakte een goed argument. De strijd om het middenstoel is echt. Volgende keer boek ik eerder. Goede les geleerd. Of ik betaal voor stoelkeuze? Het is de extra kosten waard. Absoluut. Ik ga tegen het raam aan slapen. Slaap lekker. Jij hebt ruimte om uit te strekken. Je bent de beste stoelbuur ooit. Huh? Ik doe mijn best. Dank je voor je begrip. Geniet van je armleuningen. Ik zal een goede vlucht hebben. Jij ook. Excuseer. Is er ruimte voor mijn tas? Laat me het bagagevak controleren. Dank u wel. Dit vak is behoorlijk vol. Oh nee. Wacht, ik kan wat dingen verschuiven. Weet u het zeker? Ja, laat me het herschikken. En Dat is heel vriendelijk van u. daar, uw tas zou nu moeten passen. Laat me het proberen. Draai hem zijwaarts. Zo?
Ja, duw hem naar binnen. Hij zit vast. Duw iets harder. Ik wil niets breken. Het komt wel goed. Deze vakken zijn stevig. Oké, nog 1 keer duwen. Hij zit erin. Eindelijk. Dank u wel. Graag gedaan. Ik haat het zoeken naar ruimte. Het is stressvol. Vooral bij volle vluchten. Vroeg instappen is de sleutel. Ik was in zone 4. Laatste om in te stappen. Bijna. Zone 5 was na mij. Geen wonder dat de vakken vol zijn. Precies. Volgende keer betaal voor prioriteitsinstappen. Is dat duur? Meestal 10 tot 20 euro. Het is de gemoedsrust waard. Absoluut gegarandeerde vakwanten. Dat zal ik onthouden. Of pak lichter. Ik pak altijd te veel in. Ik ook. Ik ben er heel slecht in. Het is moeilijk te beslissen wat u meeneemt. Voor het geval dat kleren. Precies. Nooit gedragen. Elke race. Tenminste is mijn tas nu opgeborgen. Zit achterover en relax. Dank u nogmaals voor uw hulp. Graag gedaan. Blij om een medereiziger te helpen. Fijne vlucht verder. U ook. Een fout in de maaltijdbestelling aan boord. Wilt u kip of pasta? Ik had een vegetarische maaltijd besteld. Vegetarisch? Laat me controleren. Ik bestelde het toen ik boekte. Wat is uw stoelnummer? 32C. Laat me op mijn lijst kijken. Ik heb het zeker online besteld. Ik zie geen 32 cita's. Dat is vreemd. Soms heeft het systeem fouten. Dit is frustrerend. Dat vind ik heel erg voor u. Wat kan ik dan eten? Laat me kijken wat we hebben. Heeft de pasta vlees erin? Het is een vleessaus, helaas. En de kip heeft natuurlijk kip. Natuurlijk, ja. Ik kan geen van beide eten. Wacht hier. Laat me de keuken controleren. Dank u wel. Ik heb iets gevonden. Echt? Wat is het? We hebben een extra veganistische maaltijd. Veganistisch werkt voor mij. Het is groente en rijst. Dat klinkt perfect. Ik ben zo opgelucht dat we iets vonden. Ik ook. Ik werd al ongerust. Nog 6 uur zonder eten. Dat zou verschrikkelijk zijn geweest. Hier is uw veganistische maaltijd. Dank u zoveel. Nogmaals, mijn excuses voor de verwarring. Het is niet uw schuld. Het systeem zou beter moeten zijn. Technologie is niet perfect. Wilt u een drankje? Sinaasappelsap, alstublieft. Komt eraan. Dank u wel. Is er nog iets anders dat u nodig heeft? Nee, dit is perfect. Eet smakelijk. Dank u voor het oplossen van het probleem. Daarvoor ben ik hier. U bent een geweldige stewardess. Dat is heel vriendelijk. Geniet van uw vlucht. Dank u wel. Verdwaald op een groot vliegveld. Excuseer, kunt u me helpen? Natuurlijk. Wat is er mis? Ik ben helemaal verdwaald. Verdwaald op het vliegveld? Ja, deze plek is enorm. Het is een van de grootste vliegvelden. Ik kan mijn gate niet vinden. Welke gaten zoekt u? Gate F35. F35? Dat is in Terminal 2. Terminal 2. U bent nu in Terminal 1. Oh nee, verkeerde terminal. Het is oké. Makkelijke fout. Hoe kom ik naar Terminal 2? Er is een shuttletrein. Een trein binnen het vliegveld? Ja, hij verbindt de terminals. Waar kan ik hem nemen? Volg mij. Ik laat het u zien. Dank u zoveel. Heeft u haast? Mijn vlucht vertrekt over 45 minuten. Dat is krap, maar mogelijk. Ik liep 20 minuten de verkeerde kant op.
Dat overkomt veel mensen. Ik had eerder moeten vragen. De bordjes kunnen verwarrend zijn. Dat zijn ze echt. Hier is het treinstation. Welke trein moet ik nemen? De rode lijn gaat naar Terminal 2. Rode lijn naar Terminal 2. Hij komt elke 3 minuten. Dat is regelmatig. Hij komt er nu aan. Perfecte timing. Stap snel in. Hoeveel haltes? Slechts 1 halte. Ongeveer 4 minuten. En waar moet ik dan naartoe? Volg de borden naar gates F30 tot F40. F30 tot F40. Begrepen. U zult overal grote borden zien. Deze keer let ik goed op. Vraag iemand als u het niet zeker weet. Dat zal ik doen. Veel succes. Dank u voor het redden van mijn dag. Zodra u daar bent. Ik zal snel rennen. Veilige reis. Dank u wel. Tot ziens. Applaus na een veilige landing. We gaan zo landen. Doe je gordel vast. Eindelijk. Wat een lange vlucht. 10 uur voelt als een eeuwigheid. Tenminste zijn we veilig aangekomen. De landing ziet er soepel uit. Ik kan de landingsbaan zien. We komen dichterbij. Ik word altijd nerveus tijdens het landen. Ik ook. Mijn handen zijn zweterig. De wielen komen naar beneden. Ik kan ze horen. Bijna daar. We raken de grond. We zijn geland. Dat was soepel. De remmen zijn erop. We vertragen. We hebben het gehaald. Zullen we klappen? Klappen voor de landing? Sommige mensen doen dat. Ik heb over die traditie gehoord. Kijk, dat gezin klapt. En die mensen achterin ook. Zullen we meedoen? Waarom niet? We zijn nog in leven. De piloot deed een goede job. Laten we klappen. Klap, klap, klap. De hele sectie klapt nu. Het is besmettelijk. Is dit normaal? Het hangt af van de cultuur. Waar is het gebruikelijk? Sommige Europese landen, Latijns-Amerika. Wordt het als onbeleefd gezien? Sommige piloten vinden het vreemd. Echt? Ze doen gewoon hun werk. Zoals klappen voor een buschauffeur. Precies. Maar een vliegtuig landen is moeilijker. Dat is waar. Ik zeg klap, als je wilt. Het is onschuldig en vreugd. Vieren dat we veilig zijn aangekomen. Vooral na die turbulentie. Die turbulentie was angstaanjagend. Ik dacht dat we zouden crashen. Zeg dat niet. We zijn nu veilig. Op vaste grond. Welkom op onze bestemming. Hallo, vakantie. De beste woorden ooit. Tijd om onze bagage te halen. Ik race je naar de douane. Deal. Laten we gaan. Wacht op het gordelteken. Oké, wacht. Geduld, we zijn bijna vrij. Beste landing ooit. De moeite van het applaus waard. Een boodschappenlijstje samen opstellen. We moeten vandaag naar de supermarkt. Je hebt gelijk, de koelkast is bijna leeg. Ik pak een pen en papier. Laten we een lijstje maken. Goed idee, anders vergeten we dingen. Oké, ik ben klaar. Wat hebben we eerst nodig? Laten we de keuken checken. Wat dacht je van melk? Ja, we hebben zeker melk nodig. Ik maakte het pak vanmorgen leeg. En eieren? Hoeveel hebben we nog? Maar 2, we moeten een dozijn kopen. Schrijf een dozijn eieren op. Gedaan, wat dacht je van brood? We hebben wat, maar het is een beetje oudbakken. Laten we een verse boterham halen. Volkoren? Ja, volkoren is gezonder. Oké, brood en melk staan op de lijst. Hebben we fruit nodig? Ik wil wat appels en misschien bananen. Bananen zijn goed als snack. Schrijf die op. Wat dacht je van groenten?
We hebben tomaten nodig. Maken we een salade? Ja, voor het avondeten. Laten we ook sla en komkommers pakken. Vergeet de uien niet. We gebruiken die in alles. Goed punt. Rode uien of witte uien? Rode uien zijn zoeter, die vind ik lekker. Oké, de groenteafdeling is gedekt. Wat dacht je van vlees of vis? Laten we kipfilet kopen. We kunnen ze grillen. Klinkt goed. Hoeveel kip? Ongeveer 1 kilo, alstublieft. Nog iets voor de voorraadkast? Check of we pasta hebben. Ik denk dat we nog 1 pak hebben. Beter 2 pakken kopen voor de zekerheid. Een pastasaus. Ja, pak een pot tomatensaus. Wat dacht je van snacks? Hebben we chips? Geen chips? Laten we popcorn kopen in plaats daarvan. Het is gezonder. Oké, popcorn. Oh, en laat me koffie niet vergeten. Heel belangrijk, we zijn bijna door de bonen. Schrijf het in grote letters. Koffie. Gedaan, grote letters. Nog iets voor de badkamer? We hebben toiletpapier en misschien zeep nodig. Oké, voeg dat toe aan de lijst. Is dat alles? Laat me de koelkast nog eens checken. Ik ook de boter. Ja, we hebben boter nodig. Ik denk dat de lijst nu compleet is. Geweldig. Laten we gaan winkelen. Ik pak mijn herbruikbare tassen. San, Perfect. Laten we gaan voordat het druk wordt. afrekenen bij de supermarktkassa. Heeft u alles gevonden wat u zocht? Ja, dank u wel. Ik vond alles makkelijk. Dat is fijn om te horen. Heeft u een klantenkaart bij ons? Ja, hier is hij. Dank u wel. Ik scan die eerst voor u. Dank u wel. Ik begin met het scannen van uw artikelen. Eens kijken. Ik hoop dat ik niet te veel junkfood heb gekocht. Nee, dit ziet eruit als gezonde boodschappen, veel groenten. Ik probeer de laatste tijd beter te eten. Dat is heel goed. Oh, ik hou van deze appels. Ze waren vandaag in de aanbieding. Halve prijs. Dat is een koopje. Ik pak de code voor de bananen. Ik heb ze daar gewogen. De sticker staat op de zak. Perfect, dat bespaart tijd. Wees voorzichtig met de eieren, alstublieft. Geen zorgen, ik leg ze op een veilige plek. Ik heb ook een fles wijn gekocht. Hij staat onderin. Genoteerd. Ik vraag om identiteit als het nodig is, maar u lijkt in orde. Ik ben zeker ouder dan 18. Oké, dat is alles gescand. Hoeveel is het? Uw totaal komt op €85,40. Dat is minder dan ik verwachtte. U bespaarde €12 met uw klantenkaart vandaag. Oh, geweldig. Ik hou van geld besparen. Wilt u vandaag €1 doneren aan een goed doel? Zeker. Waarom niet? Welk goed doel? Het is voor de lokale voedsel. Dat is een goede zaak. Voeg €1 toe, alstublieft. Dank u wel. Dat is heel vriendelijk. Uw nieuwe totaal is €86,40. Hoe wilt u dat ik betaal? Contant of kaart? Ik betaal met mijn pinpas. U kunt tikken of invoegen. Ik tik hem. Betaling gelukt? Wilt u uw bon? Ja, graag. Voor het geval ik iets moet retourneren. Hier is hij. En vergeet uw wijn niet. Oh, bijna vergeten. Dank u wel. Heeft u vandaag tassen nodig? Ja, ik heb 1 grote tas nodig. Hoeveel kost die? Het is 10 cent. Oké, zet het op de kaart, alstublieft. Gedaan. Hier is uw tas. Fijne dag verder. U ook. Dank u voor uw hulp. Excuseer, mag ik iets vragen? Natuurlijk. Hoe kan ik helpen?
Wat staat er precies op het dinermenu vanavond? We hebben kip met rijst en pasta met groenten. Wat wordt er meer besteld? De kip is vandaag heel populair. Is de kip pittig? Nee, het is mild en romig. Dat klinkt goed. En de pasta? De pasta heeft een lichte tomatensaus. Bevat de pasta zuivel? Ja, er zit een beetje kaas op. Ik ben lactose-intolerant. Dan raad ik de kip aan. Geen zuivel daarin. Dat is fijn om te weten. Ik neem de kip. Goede keuze. Krijgen we ook een broodje erbij? Ja, met boter, maar ik kan het zonder brengen. Dat zou fijn zijn. Dank u. Wilt u ook een salade als voorgerecht? Ja, graag. Wat zit erin? Sla, tomaat en komkommer. Zonder dressing, alstublieft. Natuurlijk, ik noteer dat. Wat voor dessert is er? Fruitsalade of chocoladetaart? Bevat de chocoladetaart zuivel? Ja, helaas wel. Dan neem ik de fruitsalade. Goed, alles genoteerd voor u. Wanneer wordt het diner geserveerd? Over ongeveer 30 minuten. Perfect. Dank u voor de uitleg. Graag gedaan. Wilt u ondertussen iets drinken? Water, alstublieft. Zonder ijs. Komt eraan. Dank u wel. Heeft u nog andere allergieën die ik moet weten? Nee, alleen de lactose. Ik informeer de crew, zodat iedereen het weet. Dat waardeer ik echt. Uw veiligheid en comfort zijn belangrijk voor ons. Dank u voor uw zorgzaamheid. Graag gedaan. Geniet van de rest van de vlucht. Dat zal ik zeker doen. Wachten op de bagageband na de vlucht. Welk bagageband is voor onze vlucht? Laat me op het scherm kijken. Band nummer 5. Daar, ik zie het bord. Laten we daarheen gaan. Hoe lang duurt het meestal voordat de tassen komen? Meestal ongeveer 20 minuten. Ik ben zo moe van de vlucht. Ik ook. Mijn benen zijn stijf. Zullen we hier gaan zitten terwijl we wachten? Goed idee, er zijn stoelen daar. De band begint te bewegen. Eindelijk. Laten we opletten. Ik zie nog geen tassen komen. Ze komen zo. Daar. Ik zie een tas die op de onze lijkt. Dat is niet de mijne. Andere kleur. Sorry, mijn fout. Geen probleem, er zijn zoveel zwarte tassen. Kijk, ik denk dat ik de mijne zie. Ben je zeker? Er zijn veel gelijke tassen. Ik herken het gele lint op de handgreep. Goed idee om dat lint te binden. Ik doe het bij elke reis. Slim, ik verlies mijn tas soms bijna uit het oog. Daar is hij. Ik pak hem. Voorzichtig, hij ziet zwaar uit. Dat is hij ook. Vol met souvenirs. Kijk uit voor mijn tas nu. Welke kleur is die? Blauw, met een rode riem erom. Ik zie iets blauws. Is dat hem? Ja, dat is hem. Ik pak hem. Hebben we alles? Ik denk het. Laten we controleren. 2 koffers. Dat is alles wat we hadden. Perfect. Laten we naar de douane gaan. Ik ben zo blij dat we onze tassen snel vonden. Ik ook. Sommige mensen wachten uren. Dat willen we echt niet. Laten we gaan. Ik wil graag naar het hotel. Ik ook. Wat een lange reis was dit. Goedemiddag. Mag ik uw paspoort zien? Goedemiddag, hier is het. Dank u wel. Wat is het doel van uw reis? Vakantie? Ik ben hier voor toerisme. Hoe lang blijft u in het land? 10 dagen. Waar zult u verblijven? Bij een hotel in het centrum. Heeft u iets aan te geven? Nee, alleen persoonlijke spullen. Draagt u meer dan 10.000 euro contant?
Nee, veel minder. Heeft u voedsel of planten bij u? Nee, geen voedsel of planten. Goed, mag ik uw koffer even zien? Natuurlijk, hier is hij. Kunt u hem openen? Ja, een moment. Dank u wel. Dit is gewoon een routinecontrole. Ik begrijp het. Alles ziet er normaal uit. Fijn om te horen. U kunt uw koffer sluiten. Dank u wel. Is dit uw eerste keer in ons land? Nee, ik ben hier eerder geweest. Wat vindt u ervan? Ik hou er echt van. Mensen zijn heel vriendelijk. Dat is fijn om te horen. Kijk uit naar deze vakantie. Alles is in orde. Hier is uw paspoort terug. Dank u wel. Een fijne vakantie gewenst? Dank u. Fijne dag verder. U ook. Nieuwe vrienden maken tijdens een lange vlucht. Ik denk dat we naast elkaar zitten voor de komende 10 uur. Ha, dat lijkt erop. Ik ben Daan. Leuk je te ontmoeten. Ik ben Sophie. Is dit je eerste keer op deze route? Ja, ik ben op weg naar een conferentie. Wat voor conferentie? Marketing. En jij? Reis je voor werk? Nee, ik ga op vakantie. Eindelijk een pauze. Dat klinkt heerlijk. Waar ga je heen? Naar Tokio. Ik heb er altijd al willen naartoe gaan. Ik ben er 2 keer geweest. Je zult het geweldig vinden. Heb je aanraders? Probeer zeker het straatvoedsel. Het is verbazingwekkend. Dat ga ik zeker doen. Hou je van reizen? Heel erg. Het is mijn favoriete deel van mijn werk. Hoeveel landen heb je al bezocht? Ongeveer 20, denk ik. Wauw, dat is indrukwekkend. Het begint een gewoonte te worden. Wat is je favoriete plek geweest tot nu toe? Waarschijnlijk Portugal. De mensen waren zo warm. Dat staat op mijn lijst. Je zou het geweldig vinden, denk ik. Zullen we een film samen kijken om de tijd te laten vliegen? Goed idee. Wat wil je zien? Iets luchtigs. Misschien een komedie. Dat klinkt perfect na een lange werkweek. Ben je moe van de conferentievoorbereiding? Heel moe, maar ook enthousiast. Ik hoop dat het goed gaat voor je. Dank je, dat betekent veel. 10 uur klinkt nu minder lang met een goed gesprek. Helemaal mee eens. Ik ben blij dat we naast elkaar zitten. Zullen we onze contactgegevens uitwisselen? Ja, graag. Misschien spreken we elkaar weer. Dat zou heel leuk zijn. De reis voelt al kort eraan. Reflecteren op een lange reis samen. Wat een reis was dit, van het inpakken tot nu. Ja, we hebben zoveel meegemaakt onderweg. Weet je nog dat probleem met de overgewichtbagage? Ah, dat zal ik nooit vergeten. Wat een stress. En toen ik mijn paspoort niet kon vinden? Ik dacht dat je een hartaanval zou krijgen. Gelukkig zat het gewoon in dat verborgen vakje. En de discussie over de armleuning op het vliegtuig. Die persoon had toch wel een goed punt. We moesten uiteindelijk allebei lachen erom. En dat applaus na de landing. Ik voelde me zo opgelucht dat we veilig waren. Het was een mooi moment, iedereen samen. Zelfs de kleine problemen werden goede verhalen. Dat is waar, zoals die fout met het maaltijdmenu. Gelukkig loste de stewardess het zo vriendelijk op. Mensen waren echt heel behulpzaam onderweg, Van de vreemdeling die de weg wees op het vliegveld. tot die nieuwe vriend die je maakte op de vlucht. Sophie was echt leuk om mee te praten. Het laat zien hoeveel goede mensen er zijn. Ik denk dat reizen ons dat altijd weer leert. Elke kleine tegenslag voegde iets toe aan het verhaal. Precies.
Zonder de problemen zou het minder memorabel zijn. Ik ben dankbaar voor deze hele ervaring. Ik ook. Samen reizen maakt alles beter. Zelfs het wachten op de bagageband voelde oké met jou erbij. Dat is waar. Gewoon samen zijn maakt het gemakkelijker. Zullen we snel weer een grote reis plannen? Absoluut. Ik kan niet wachten op het volgende avontuur. Dank je voor deze onvergetelijke reis samen. Dank jij ook. Op naar de volgende bestemming.